gewoon aan jou vragen wat voor jou de oplossing is voor het probleem dat blijkbaar doordat de community zich meer laat zien dat er geweld komt. In Enkhuizen hebben we ook een moskee. We hebben ook kerken. Die zijn er. Dus als jij daar jouw oplossing zoekt, dan ga je daar naartoe als jij een probleem hebt. En ik vind niet dat je dat moet zoeken à la publiek. Er wordt nu over groepen gepraat alsof het gewoon afgebakende groepen van mensen zijn. Ik bedoel, met geloof is het misschien nog iets logischer, want je wordt vaak geboren in een geloof. Maar met de queer community is het niet, je wordt in een groep geboren. Je wordt eigenlijk geboren met het idee dat je juist niet in die groep hoort. Er zijn heel veel mensen met ouders die ervan uitgaan dat je gewoon normaal bent. Als je er dan achter komt dat je daar niet bij hoort, dan wil je gewoon wel dat er mensen zijn die er voor je zijn. En dan is het zo belangrijk dat je wel weet dat er een groep is waar jij nog bij kan. En als die groep zich niet op de voorgrond treedt, hoe weet je dan dat die groep er is?